Geven van Jetje, uit Horst. We gaan een nou van Jetje geven. Kom, we gaan er tegenaan. Even wat anders in het leven. Liedje nummer 42. Paaf, Prins voor Einenach uit Sinnerdilienberg. Dus staan we maar af in mijn duim vanaf bedacht. Had het zelfs niet zelf verwacht, prins te zien. Liedje nummer 43. De Liefde voor de Truit uit Landgraaf. Wieland huren op, waar ook in kruiken die door springen onze kop. Wieland, ach Wieland, Liedje nummer 44. Vastenavond beleven uit Grubbevos. De vastenavond te beleven, kom mee alles geven, zelfs de knipkijk op de kool. En al is het goed koud, het seizoen wordt van half, dat de kans van. Liedje nummer 45. Veur dich uit Blierik. Heb ik de pot met goud gehoord. De regenboog nog op ons neer. Liedje nummer 46. Met hart en ziel uit Sittard. met hart en ziel, die ik niet was verloren. Ook al ben ik zeker niet perfect. Met hart en ziel, die ik niet was verloren. Liedje nummer 47. Blijven hangen uit Kelpen-Oorland. Ik ben dit liedje vandaag aan dit gedacht, op mijn liefde kom en hoort doet in de nacht. Ik blijf weer even hangen, alles in op de stad. Liedje nummer 48. Geven en nemen uit Panningen. Dus geven en nemen. We geven wat we hebben en we nemen het ervan. Liedje nummer 49. Hup Geer dat oog uit Gulpen. Hup Gerard dat lekker gevoel. Het was een over langs de Maas en Gul. Ik nuchter hielden hier in beslag. En liet me dansen, dansen. Liedje nummer 50. In de heksenketel uit Rummen. Liedje nummer 51. Versieren uit Blierik. Wil ze ik niet leren, dicht en onversieren. Ik heb alles bij de hand. Geef maar het te kennen, waar ik in beginnen. Liedje nummer 52. En dat doert uit Heerlen. En dat doe net dat kom ik niet aan. En dat doe en ze geven het. Liedje nummer 53. Knetter, knoeper, haard uit Wier. Ik als ik met de knoepen haak met vogelwijd en gooien hart fijn in de mond. U zit niet om op de strand, dan komt je rusje het café en maakt je niet meer. Liedje nummer 54. Dat hebben wij weer uit Venlo. Dat hebben wij weer, dat hebben wij weer. De reden vaste loven en de tand vol beer. We zien neer volduchtig van de wang. Liedje nummer 45. Het kreienpuurtje uit Bor. Als die krijgenbedjes door die langs geslopen, dan schoot de lach in volle kracht van die gezicht. Hoefde geen stuutsgebakje of masker meer te kopen. De schwanse Liedje nummer 56. Gesneden uit hetzelfde hout uit Movel. We zijn gesneden, we zijn gesneden. Gesneden uit hetzelfde hout. We zijn gesneden, we zijn gesneden. Liedje nummer 57. Het gevoel van geluk uit Kessel. Dat is het gevoel van geluk als ze weet dat het dagenlang weer naar de stikkels vergeet. Of het maandag of dinsdag of zondag is. Liedje nummer 58. Vastelovend, dicht bis het helemaal uit Maastricht. Die is het helemaal, die is toch echt het allerschönste in mijn leven. Die brengt mijn hart op hoog, als ik er is er een
Liedje nummer 59. 3 dagen vastelovend doet zuster. Er is 3 dagen vastelovend, wat wilst u nou nog meer? En een bruin die hier nu goed kunt, wie hebt je al weken te keer? Liedje nummer 60. Voor altijd uit Van Rooij. Jo, wij zien vastelovens vrienden.